Het is 4 voor, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Het moet een redding worden voor het Iepenbier busvervier op het Frieske platteland. Een proef, maar staan om de bundelbus in de Nijgemeente Zuidwest-Friesland. Het budget dat het reguliere busvervier daarna gecombineerd wordt met het doelgroepenvervier en regelen wordt door de gemeenten in steeds van de provincie. Het plan dat betocht is door de ChristenUnie kan nevens deputaire Johannes Kramer op stiepen van de provincie rekenen. Zo'n pilot zullen waarschijnlijk komen. Wij hebben in Kwartnik een seminar die wij organiseren op het meet van bereikbaarheid en IPv4 op het platteland. En we zullen deze mensen die dit onderzoek dient direct vooruitnodigen om daar hun rapport te laten. De bestuurlijke onrust door de werindeling in Friesland moet zo gauw mogelijk dienen wijzen. Dat zei commissaris van de Koningin John Jorritsma. Uiterlijk 2016 maar bekend wijzen hokkengemeente de Roerbloot. Zolang het er nog een soort onduidelijk is hoe de werindeling, beneemt Jorritsma vooral waarnemend burgemeesters. Het laatste voorbeeld daarvan is de beneming van Piet Adema in Achtkarspelen. Ik in mijn naam zult Takkamir een waarnemer, het oornemen van Gerry van Delft, die het met pensioen gaat. Maar in Friesland nou zo'n waarnemende burgemeesters. De IFK's het toekomst. De organisatie van de scootclub ziet in financieel zwier waar. Die problemen binnen nou oplost omdat er een nieuwe haatsponsor voor is. Begin het hier de IFK's een tekort van goed €40.000. Het inschrijfgeld voor de skippers wordt dermaal verhegen. Maar er moet meer gebeuren. Een nieuwe sponsor vinden bijgelijks. We hebben juist de handtekening zetten onder een sponsorcontract. Dat ligt het goed, vast bedrag. En afhankelijk van de omzet van dat bedrijf en de naam ik wil nemen. Dat is Lazolek. We hebben 10 geblied, maar we hebben inmiddels een businessclub en nog wat oreninkomsten. Dus het lijkt het voor de komende 3 hier heel goed. De nieuwe businessclub had nou 15 leden die elke keer €1.000 doneren. Er kan net op korte termijn maar de werving van het Polderhoofdkanaal begonnen worden. Dat staat advocaat Gina Kamsma. Kamsma heeft uit naam van een investor van de Veenhoop een bezwierschrift bij het ministerie van Economische Zaken inzinnen. Omdat er dieken online worden en ik gewoon plakken verboden, is er een standing de omjouwingsvergunning nodig. En die vergunning is er net. De Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij zet deze simmer lifeguards in op eilanden. Zij houden de strandgasten in de gaten. Ik jou ze mij vlagen om werd veilig zwemmen worden ken. Op Skilge en Schiermonnikoog beginnen de lifeguards goed met haar werk. Op Vlieland is dat een mooie letter. De lifeguards hebben al een opleiding volgen van dit werk. Vuttgem krijgt hier een pleats van gasshedden. Het wordt een reconstructie van een wenhuis, maar stal staat hier in het zo'n hoe het na Christus 16 het. Bij opgravings in de terp van Vuttgem binnen sporen van de gassoorten. Om een goed beeld te krijgen van hoe het meestal in de Iere middeleeuwen leven, wordt de wente nabouwd. Dit testmorken zit er intussen 2 hier. Hij is bevroren geweest, hij is uitgedroogd en nat geregend. En alle elementen zijn er overheen geweest en hij staat nog hartstikke goed. Dus ja, daar hebben we alle vertrouwen in dat we daar een mooi huis van kunnen maken. De Kamer joert meer dan 400 mensen naar de Iependaai van de opgraving. De bezoekers kregen onder oren een roeleiding over de terp. De opgraving wordt in kwarten weer tegengesmieten. Hoe goed een ier met de pleats kleerwijzen. Het waren er nog. Joen en vannacht is het droeg en het wordt een gratis njoggen. Morgen meer zin is als jood. Temperaturen tussen de 18 en 20 graden. Het ziet een vrij krachtige noordwestenwind. En voor de fruitsdag van maandag in de temperaturen omheeg naar zo'n 24 graden. En het zag hier deze jood. We gaan dadelijk verder met Simmer in Friesland vanuit Jesterwierm. Ik meld me maar meer Fries Nijs aan zo'n 6 uur.